die ou lê in die hospitaal. Hy was verskriklik siek. Hy is op sterwe na siek. Maar hy het verskriklik gedrink ook maar. Ek weet nie wat men nou dink het aan die oorspronklike blauwbal. Of die blauwbal het met dat dink aan drank. En die drank het met dat dink aan siek word. En hij is verschrikkelijk ziek. Sê liewer dat dis die enigste storie wat jy nog ken. En ik heb nou later gedacht, hoe zal ik nou bij die story inkomen? Gelukkig kom ik nog bij die story. En hier ligt die man dodelijk ziek in het hospitaal. En die enigste over hem kon bezoek op zijn, zo te zeggen, sterfbed, is die kroegman waar hij jaren en jaren en jaren gedronken. En hij is zo bewogen aangedaan door die kroegman hem kon bezoeken. Een vrouw hoe het gaan. Toen zei hij van, man, wil je niemand het mij nog komen bezoeken, maar 100.000 rand zal ik voor jou geven. Nalaat of gee, als ik niet mag opstaan. Zo een week of 2 later raak ik ook wonderbaarlijk gezond en ik ga weer naar zijn kroegman toe. En ik ga mezelf van mijn drankje om zijn gezondheid te vieren. Helemaal verkeerd, nee. En die kroegman zei van mij, want waarom zie ik nog die belofte wat je gemaakt had? Ik zei, wat is de belofte? Ik zei, je hebt steeds mij 100.000 rand gegeven. Ik zei, dat wijst net voor jou hoe ziek was ik.